jullie zijn onlangs in Amsterdam geweest voor een heel bijzonder evenement. Ja, de Kennelparade, wat iedereen wel kent. En dit jaar was het nog grootste dan andere jaren. Ik heb me laten vertellen dat iets rond de 500.000 mensen hebben staan kijken. Ja, daar zijn wij getuigen van geweest. Ja, we waren heel netjes geboekt door een café die meededen. En we zaten midden in deze parade. En ik moet je zeggen, het is een happening om mee te maken. Ja, het was een thema Cowboys en Indianen. Nou, dan denken ze alleen maar aan de dikdakkers waarschijnlijk. Dus vandaar dat ze ons gevraagd hadden. En ja, we vonden het geweldig om dat te mogen doen. Want je staat niet elke dag op een boot die door Amsterdam heen vaart. Ja, een rondvaartboot, maar dat is heel wat anders dan een boot waar wij op stonden tijdens die Kennelparade. Je weet gewoon niet waar je kijken moet, joh. Het is echt fantastisch. Het is een triomftocht. Zo voelt het een beetje. Je maakt een beetje mee wat het Nederlands elftal meemaakt, 1 keer in de zoveel tijd. Nou, zo zien wij het ook. 1 keer in de zoveel tijd mag je daar een keer op. En ja, dat was voor ons het geval. Dat was fantastisch. Hoe waren de reacties op de boot zelf? Ja, super natuurlijk. Die Cowboys en Indianen is een heel interactief liedje, zoals iedereen natuurlijk al weet. En je ziet dat de mensen dat aan de kant ook gewoon meedoen. Ja, en als dan die 75 deelnemers op de boot dat gewoon uitdragen en ook nog een beetje van Gant ook, ja, dan wordt het natuurlijk één groot spektakel. Ja, we hebben af en toe even in de warming-up nog even een paar andere nummers gedaan. Maar het thema was Cowboys en Indianen en dan moet je dat ook doen. En elke keer als je weer, want we moesten onder 22 bruggen door, kwam je weer onder de brug vandaan en dan was het weer gewoon opnieuw nieuw publiek. Dus je kon ook weer gewoon Cowboys en Indianen doen en dat is wel weer leuk. En vooral onder de bruggen was het leuk, want dan gingen we zakken. Het Songfestival staat voor de deur. Is dat wat voor de dikdakkers? Ja, er wordt gesuggereerd aan alle kanten van de dikdakkers gaan ook een inzending insturen. Elke keer als we in de auto zitten hebben we het er ook weer over van, ja waarom niet? Gewoon iets leuks uitpakken, wel een professioneel nummer, maar wel met een beetje een gekke act erbij. Zou wel heel goed bij de dikdakkers passen. Ik geloof dat de sluitingstermijn was 30 september. Ik denk dat wij met 29e komen wij rond 12 uur met een inzending.